Maak een beetje geluid, doe alsof je leeft. DJ Links! Here we go, come on! Ja, hier. Chanel, so you. Come on. Jawel! Yeah. Ik zie mensen die het echt heel leuk vinden, maar geen geluid maken. Dat kan niet, hè? Dat is niet leuk. Ja, ik hoor die niet. Nou, joh, geluid. Hoor je nu toch